Dank je wel, Inge, voor je kwetsbaarheid. Heel mooi. Dan gaan we naar de volgende. De volgende is een Rotterdamse schrijver, maar vooral dichter. In 2013 kwam zijn debuutroman 7117 uit bij uitgeverij Vree Musketeers. In 2014-2016 is hij huisdichter van tv- en radiostation Open Rotterdam en tot 2018 bij de Haveloods live in studio De Bakkerij. Zijn naam is Miguel Santos en ik ga jou het podium geven. Er is nog altijd een brandmerk te constateren. De kern van een mens is nooit zonder een onvervuldheid. Zeg haar dat zij de enige is die dat plekje in kan nemen. Bij elkaar passen. Gaat verder dan handjes vast of zeggen voorbestemd. Zeg het haar als ze toevallig, als je haar ziet, tegenkomt, spreekt. Zeg haar dat alle bewaarde, uit- en ongesproken redenen om te houden van altijd neerkomen op hetzelfde uitgangspunt. Houden van, zoals je dat voor niemand anders meer zou kunnen. Alle blikken, kussen op voorhoofd, wang, lippen, woorden, omhelzingen, die door oprekende misstappen achterwege bleven, blijven de haren. Evenals de ongeschonden knie, door niet te zeggen en te vragen of ze met jou oud, of de avonden en nachten en ochtenden en dagen samen wil verslijten. Zeg haar dat er spijt is van gemiste kansen, groter dan het gemis. Zeg haar dat nu, ondanks, altijd, als ooit, zij het was, zij het is. Maar zijn inmiddels meer lippen gekust dan de rondingen bemind. Iets met verdrinken in woorden, ogen, huiden en haren die toch weigeren te vertrekken. Harten gaan altijd eerst en steeds vaker eerder uit zelfbescherming dan met voorbedachte raden. Op de tocht staan is ook zo'n dooddoener. Op de vuilniswagen valt te lezen: vrouwen trekken lippenstift en geen revolver. Alsof poëzie alleen bij het vuilnispad tot zijn recht komt. En de onschuld dan? Een laf zwijgen van kleuren zonder bekentenis, een alibi. Iets met als lippen konden kijken, zeggen blikken alles. Kunnen de leugens van tongen zomaar dodelijk zijn? Op de vraag of er nog bemind wordt, geen antwoord onder het zegel. En dan doen alsof lippen weten nooit van iets. Doen alleen maar met de rest van het lijf mee. Overleven op een plek die al lang niet meer. Ook dit levensjaar dat zonder pardon richting en je achterblijven met de handen die. Ogen die waarnemen zonder te registreren wat. Harten die als bomen bladeren verliezen alsof. En het afvragen waarom seizoensgebonden. En onderweg naar buiten laat je binnen nog iets. Open deuren. Smijt je dicht wanneer je en je plek zomaar door de vingers is. Wauw. Ik heb nu al 3 stukken gehoord en ik word echt steeds stiller van. Maar echt op een goede manier. Heel mooi. We gaan dus nu door naar de volgende.